Zo beter. En ik heb ze altijd liever dicht. Want dan... Verschrikkelijk, hè? Elke dag weer, dan verlies ik zoveel haren. Ja. Ik heb mezelf helemaal vooruit gespoten. Echt een amateur die bezig is geweest 12 jaar lang. Ja, het is wat. Daar heb ik echt heel veel last van gehad, hoor. Vooral in het begin dat ik ook gestopt was met de methadon. En daarna met de heroïne gestopt was ook nog. Nou, echt, ik had er zo'n moeite mee dat gewoon al een reden was om weer te gaan gebruiken alleen al. Ik heb nog wel check, maar geen vloei. Alweer niet. Alweer niet. Ja, nou nergens niet om, maar ik heb gisteren 2 vloei gegeven. En het is op. Doe maar nou even een boekje voor je. Toen is je zinnig. Nou, doe nou even een boekje vloei, godverdomme. Een boekje halen, ja. Geweldig, dank je. Oh, ik ben gered. Mijn leven is gered met een boekje vloei. Mijn opa Gerben was een notoire drinker. Die was kapitein op een schip van grote vaart. En die had zelf, voor zichzelf, 2 hutten gereserveerd. Eén was voor de jonge jenever en één was voor hemzelf. Ja. Ja, en het schip lag altijd scheef door die dozen met jonge jenever. Ja. Mijn vader zoop ook als een dragonder. Dus ik heb waarschijnlijk, ik ben alcoholist, erkend, genen die mij beïnvloeden. Ik dacht, wij moeten de Nico maar even helpen om even op te zitten. Want het lukt Nico nog net zo goed. Nee, dat is ik. Dat is Het is jou echt nog net lukt, Jook. Nee? En wij dachten, mem die mag nog komen, maar mem zit bij daar in bed. Dus dan moeten we daar maar even helpen om in bed te komen. Hij is al verkouden, zei hij. Ja. Ja, ik ben zo ziek als een hond. Nou, valt voor mij toch Nee, niet, dat hè? valt niet mee. Ja, Nee. nee, maar dit is wel even een hichtepuntje. Kunnen we die nou aan ze verwachten? Ja, ik kom vanzelf. Dat komt. Nou, dan nemen wij mem alvast maar naar de koffie. Nico? Wat wil je ook?
is een nachtmens. Mijn moeder heeft ook veel problemen gehad, ook op straat gezeten. Mijn moeder zit ook in een instelling van Sien. Ja, sinds kort, hè? Dat is ook begeleid wonen. En dus dat is in Hoge Zand. En Dat zit zo. Ik heb eerst in Groningen geweest. Nou, dat zag ik helemaal niet zitten. Daar ben ik ook 2 keer overvallen. Ja, dakloos was ze dus. En nou, dan kwam ik ben toen bij mijn vriend weggegaan. Ik heb eerst in het zoekdrugschoot geweest 2 keer. Daar heeft hij mij dan ook gevonden. Ik werd vreselijk mishandeld. En toen had ik dat net allemaal weer voor elkaar, alles geregeld. Dat was een Duitse man en die man die zegt tegen haar... Ja, maar dat is mijn geld, omdat ze samen wonen. Hij zegt, nu heb ik zoveel geld, nu heb ik zoveel meer geld. En jij kreeg, ze kreeg niks. Hij kocht een pakje check en dan gaf hij haar een pluk van. En daar moest ze maar mee doen. Ik zeg, wat gebeurt hier, hoor? Oh. De eerste week dat ik hier sta, dacht ik van... Poeh, wat voor gekkerhuis ben ik nou beland. En een heleboel mensen die denken er hetzelfde over. Ik dacht eerst dat er toen hier kwamen, ik dacht, mooi. Dan ben ik van dit opbouw. Maar zo weet het net dus. En ja, dat voel me altijd shit. Ja, je mag hier gebruiken. Is dat een goede zaak? Nou, ja. Want meestal wordt daar moeilijk over heen. Hè? Dus wat dat betreft is het nog niet zo gek, maar ja. Hij is erg, ontevreden om samen te zijn. Hij vindt het helemaal niks. Want dit mij net en dat mij net. Nee, maar ik zeg, dat moet er wezen. Ja, dat is toch zo? Ik wil hier wel weg. Zo'n klein hokje, dat is het nou in. Kun je nog beter in de baaien zitten. Lieve mama, je hebt in je leven niet altijd het beste gedaan, maar toch krijg je van mij een vaan. Je probeert wel steeds je best te doen, maar het keert altijd weer naartoe. Nu ben je dan op het goede pad en kom nou niet weer met je voeten tussen het drad. Ik wil je nog 1 ding laten weten, dat ik heel veel van je hou en dat weet je. Je dochter Suzanne. Oh, hartstikke mooi. Dankjewel. Alsjeblieft. Mama wordt in het zonnetje gezet. Daar ben ik het wel mee eens. Ik ben niet zo'n prater. Maar wordt nu geholpen om te zeggen hoe ik over je denk. Je hebt me altijd gesteund, maar je was het niet altijd eens met mijn levenswijze en keuzes. Ik wist dat je het daar moeilijk mee had. Ik heb je zelfs wel voor mijn kar gespannen. Dat was niet goed voor mij. Maar veranderen deed ik ook niet. Ik denk bijna elke dag wel even aan je. Ik weet dat je het nu zwaar hebt. Ik maak me ook wel zorgen. Of ik wel eens had gezegd. Mama, ik hou van jou. Nee, dat waren we niet gewend. Maar het is wel zo. Je zou het niet ook. Die zat net terecht. Ja, maar die moet maar zo zitten. Niet jij zo alleen. Nog elkaar een beetje danken, dan komt ze erop. Net zo loodzijds. Net zo gaan we er mee zingen. Nou, dan moet je het doen. Dat moet dan. Goed zo. Naar een dancing toe.
We zien radicale moslims die onze vrijheid de oorlog verklaren. Die Joden, christenen en andersdenkenden verketteren en doodwensen. Die haat zaaien met als doel onze vrijheid en onze democratie te vernietigen. En ik vind het onbegrijpelijk hoe je een land dat je zoveel kansen geeft, zoveel kansen biedt, hoe je zo lang kunt verraden. En ons antwoord moet dan ook onverbiddelijk zijn. Onze vrijheid en democratie zijn voor ons ononderhandelbaar. Dat is wel interessant hoor. Wie we zijn. Gaan ze tekeer tegen elkaar. Oh. Ik kom uit Noordwolde. Wacht even, ik heb een droge mond. West-Tellingwerf. Ja, een heel mooie omgeving. Maar ja, ik ken niet meer in dat dorpje waar ik dan woonde. Ik heb 40 jaar gewoond. Ik ben nu 43, maar ja, die mensen daar, ik kan niet met ze opschieten. Of zij niet met mij, zo laten we het zo zeggen. Ze hebben een vooroordeel. Ik ben 25 jaar heroïne verslaafd geweest. En daar ben ik clean van. Dat gebruik ik niet meer. En toen ben ik naar de alcohol gegaan. Ja, en met alcohol ben ik geen lievertje. Dan word ik heel vervelend en ja, ruzie zoeken. En, ja, angstaanjagend soms. Ja. Met Millennium, volgens mij, ben ik gestopt. Toen zat ik in de gevangenis. En ik baalde zo dat ik in die gevangenis zat. En dat kwam door die rotdrugs. En ja, toen heb ik gezegd van, dit moet klaar wezen zo. Ja, ik baalde zo dat het Millennium gemist had. Ja, ik zeg zo, ik wil niet meer missen, zo. Maar ja, toen kwam alcohol wel weer in het spel. Ik ben begonnen toen ik 14 was. Dus ja, niet omdat ik heb het niet genomen op mijn 14e, omdat ik het zo graag wou hebben of zo. Ik wist niet eens wat het was. Of wat de gevolgen ervan waren. Dat wist ik. Je kreeg geen voorlichting toen die tijd. Vooral in een klein dorpje en zo. Niemand kent het. Ja, mijn zwager toen die tijd, ja, toen was hij al bij mijn zus weg. En toen begon hij te dealen in heroïne. En toen ik ging veel met hem om nog wel. Wat de familie niet leuk vond natuurlijk. Ja, en toen zaten we een keer, hij was aan bolletjes maken om te verkopen. En zullen we het ook eens een keer proberen? Ja, jij eerst. Nee, jij eerst. Toen deed ik het eerst. En hij toen ook. Ook voor het eerst. Ja, het was een gevoel, geweldig, moet ik zeggen. Maar ik raad niemand aan. Nee. Oude reus? Oude leuk. Ja. We lachen wat af zijn. Ja.
Ja. Het lijkt er al op. Ze staan in de rij. Mag ik eerst, want ik wil graag bingo's. Het is net als bij de apotheek, je moet een bonnetje inleveren. Ze staan in de rij. Heb je geen bonnetje? Ja. Zo, dat voor de meulen daar even gaat zitten, dan nemen we vrouwtje eerst even Ja. mee. Ja? Dan Ja. word je niet moe van het zitten, tot staan. Kijk maar. Wil je naar die bingo of anders moet jij afspraak? Oh, oké. Ik moet even de beul laten. Ik zit aan de stads. Ja. Laat ze maar doodvallen. Ik ben één dag 16 uur aan het werk geweest. Sorteren, schoonmaken, inpakken. 16 uur op één dag. Andere morgen word ik 3 uur wakker. Ik denk, godverdomme, het is al lang niet klaar. Dus ik denk, ik ben manisch. Ik ben manisch. Ik ben zeer actief. En dat is eigenlijk niet mijn instelling, want ik ben meestal lui. En dus dan denk ik, dat is toch een beetje manisch. Hoe slaap je s'nachts? Prima. Ik slaap uitstekend. Ja? Ja. En hoeveel uur slaap je s'nachts? Alles bij elkaar geteld. Overdag slaap ik ook af en toe een uurtje. Dan slaap ik 20 uur op een etmaal. 20 uur op een etmaal. Dan vind ik het niet zo gek dat je de overige 4 uur wat actiever bent. Het kan best zijn dat er even een periode geweest is dat je inderdaad manisch was. Ja. Alleen dat ben je nu zeker niet. Nee. En de lithium is eigenlijk hartstikke goed. Ja. En daar moeten we vooral niet aan gaan veranderen. Nee. Want dat komt op zijn kop verkeerd. Hey, En denk aan Sonnema, hè? ik mag rijmen Veel zeggen. Sonnema. Ik mag rijmen. Jij was getuige. Ja. Hey. Jij zegt dokter Brouwer. Ja, ik mag dat niet zeggen. Nou, ik zat dus vanaf mijn 12e al in internaten, want 12 jaar dan mag je kiezen bij de rechter en zo. Nou, en dat is de domste keus van mijn leven geweest. Ja, maar ja, je bent kind, je weet niet beter. Ik had voor mijn vader moeten kiezen en dat zegt mijn vader me nu nog voor de voeten van ja, dat is de allerverkeerdste keuze in je leven die je gemaakt hebt. Dat ik voor mijn moeder gekozen had. Want toen ging mijn moeder net ook, toen ik net 12 was, ging ze naar de Bleskok in Almelo op psychiatrie voor haar drankprobleem. En ik moest toen achterblijven van de jeugdzorg, want ik was moeilijk opvoedbaar kind. Toen ben ik blijven hangen in de internaten. Dan veeg ik de poeder er weer af. Prostitutie ook, ja. Ja, omdat ik aan de heroïne kwam, hè. Of eigenlijk, ja, hoe is dat begonnen? Nou, toen ik dus dakloos in Groningen terecht kwam, om mijn 21ste, 20ste, 21ste. Kijk, toen zag ik er nog zo uit. Hier ben je 21. Ja, zoiets, ja. Maar het begon op straat, ja. Nou, de eerste keer kan ik me niet meer herinneren eigenlijk. Gelukkig maar, want anders had ik een trauma gehad, ja. Maar ik weet wel dat nou, op de tippelzone was, ja, in Groningen. En op een gegeven moment ging ik daar gewoon elke dag heen, maar ik was er ook met een uurtje, sowieso 2 was ik er alweer weg. Ja, iedereen stond jaloers in het begin, weet je wel. Maar ja, ik zag er goed uit, dus ja, ik had mijn geld snel in de zak, hè.
En dan kon ik de hele nacht het gebruiken en wat voor 's morgens bewaren. Ik sliep helemaal niet. Ik wacht van seks nu gewoon eigenlijk. Ja, dat heb ik hem opgeleverd. Dat ik van seks woog. Nee, dat vind ik doodzonde. Ja, dat is best zonde. Nou is het toch even zonder dat ding. Ja. Ik had altijd al het gevoel van, ik ben anders dan andere mensen. Ja, dat zei je vroeger al toen je nee, dat is kwam. Ik ben anders. Daarvoor al. Maar wij konden er niks mee. Nog voor ik op een kleuterschool zat, zei ik het al. Ja, ja. Ik had dat zo gauw dat in de gaten had hoe en wat. Toen merkte ik van, ja, ik ben anders dan andere mensen. Nou, wat dat was. Geen idee. Maar we wisten het ik net en het werd niet bekend. Want we vroeger net in de moorden. Ik zag iets over Asperger, autisme. En het was alsof ik mezelf zag. Ik denk, verrek. Dat heb ik. Echt. Ik dacht, verdorie. Het was niet te geloven. Alsof ik mezelf zag partijen. Ik denk, het moet wel haast dat ik dat heb. Maar we wisten het niet. En toen zag ik die documentaire en toen vielen er een heleboel stukjes op hun plaats. Hé, denk ik. Hey. Zo, de wc niet ziet, weet je wel, vind ik zo belachelijk. Zo, nou, wel waren we. En die arm zit er nog wel aan, maar ik zit er nu al 2 jaar mee. Dat ik geen gevoel meer heb hier aan de zijkant en aan de binnenkant van de vingers niet. Er zijn 3 vingers die doen dat en die andere 2 die wil niet meewerken. Ja, dat is een breder handvat voor mijn hand. Om beter te kunnen voelen dat ik het vast heb. Kijk, dan pak ik zo met de hand. En dan hou ik dit vast zo. En dan doe ik zo. Zijn die appels al rijp? Nee, maar dat durf ik niet, joh. Die doen niks. Die is zo lief, echt waar. Ja, en waar is die kalf dan? Die is daarnaast. Ja, die ligt erachter. Die wil ik haaien. Ik durf niet goed alleen. Nee? Jij zou hem voor mij temmen, weet je wel? Bezighouden. Even kijken daarachter. Nou, doe maar, loop er maar naartoe. Potverdomme, hij lekt nog steeds, ja. Nou, laat de bloemetjes maar zitten dit keer. Gadverdamme. Vind je het niet lekker? Nee.
Want die boer moet altijd horen met mij. En dan zegt hij van, oh, die hoef jij niet zeker, hè, een sigaartje. Ik zeg, oh, lekker man. Hé, een sigaartje, man. Ja, ik krijg anders altijd een sigaartje. Ja, nou, nee. Ik ga eens even kijken, ja? Ja, is goed. Doe dat wel, sigaartjes. Ja. Maar ja, die boer die koopt ze, maar hij rookt zelf niet. Zijn vrouw rookt ook niet. Dus hij doet het uiteraard, hij weet dat ik daar gek op ben dan. En ik mag graag, nou ja, bloemetjes knippen en snoeien en bosjes bij elkaar. En dan zegt de boerin wel van, oh, mooi Dirk, ik zeg, ja, maar dat heb ik voor jou geknipt. Nou, het moet niet te gek worden, hè, zegt die boer dan, blijf van mijn vrouw af. Maar hier, op de foto kun je toch wel zien dat ze bij mij hier op schoot zat. Kijk, daar zo neer. En dan sta ik, er zit de boerin bij mij op schoot. Dan zit ik hier en zit zij net op het puntje hier bij mij. En gaf ik haar net een kus. Oh, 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 zei ze. Ik zou daar wel graag willen wonen. Ik ben er vandaag ook geweest. En ja, ik zal nog op de trekken, maar ja, voordat je het weet, vliegt de tijd alweer voorbij en dan komt de bus alweer aan. Ik zeg, potverdikke, heb ik weer. Komt die bus er weer aan. Ik zeg, kom maar weg, kom maar weg. Zijn zulke vrolijke mensen aan mijn pijn moet wel kunnen weten. Mocht dat wezen, ja. Tell your children what to do, what I would have done. Wij gaan het nieuwe pad betreden.